Vandaag lees ik je heel graag voor uit het prachtige Wachten op Wolf van Sandra Diekman. Vos speelde met Wolf bij het meer. De zon scheen en het meer was blauw. Ze waren vrienden. Ze konden uren samen lachen en kletsen. En als ze waren uitgekletst, doken ze in het warme water en zwommen tot ze moe waren. Met Wolf erbij waren de dagen licht, vond Vos. Wat is het leven toch mooi, zei Wolf. Ja, antwoordde Vos, als wij samen zijn, is het leven heerlijk. Dit is een dag om nooit te vergeten, Vos, zei Wolf. Zul je dat goed onthouden? Vos knikte opgetogen. Die avond keken ze samen naar de sterren, die één voor één aan de hemel verschenen. Wolf legde zijn poot om de schouder van Vos. Morgen fonkel ik daar ook, zei hij. Vos begreep niet wat hij bedoelde. Maar nu nog niet, dacht Wolf. Nu ben ik nog gewoon jouw vriend. En hij zweeg. De volgende dag ging Vos op zoek naar Wolf. Ze was benieuwd of hij al was begonnen met fonkelen. Maar het hol van Wolf was koud en leeg. Vos zocht de hele dag, maar Wolf was nergens te vinden. Niemand had hem gezien. Vos liep naar hun lievelingsplekje bij het meer. Ze wist niet wat ze moest doen en bleef wachten op Wolf. Turend naar de hemel ontdekte ze een ster die helderder was dan de rest. Morgen fonkel ik daar ook, had Wolf gezegd. Misschien moet ik Wolf tussen de sterren zoeken, bedacht Vos. De heldere ster stond hoog aan de hemel. Vos begon de berg op te klimmen. Ze klom en klom. Toen ze de top van de hoogste berg had bereikt, bleef ze staan. Wolf! Riep ze naar de sterren, die als een donzige deken van licht aan de hemel stonden. Er kwam geen antwoord. Misschien moest ze harder roepen. Wolf, waar ben je? Vos ging op haar tenen staan. Ze greep een punt van de sterrendeken en trok hem naar zich toe. Alles werd donker. Vos wikkelde de fluweelzachte deken van sterren om zich heen. Ben je hier, Wolf? Fluisterde ze. Er kwam geen antwoord. Vos riep niet nog een keer. Diep van binnen wist ze dat Wolf niet terug zou komen. Dikke tranen drupten langs haar wangen. Ze rolden op de grond en stroomden de berg af in de richting van het meer. Opeens begon de sterrendeken te twinkelen en flikkeren. Vos stak haar poot uit en zag in het licht van de sterren hoe helder, hoe rood en hoe levend die was. Vos dacht aan de woorden van Wolf op die laatste prachtige dag dat ze samen waren. Wolf had gelijk. Het leven is mooi, zei ze zacht. In sprankelend heldere kleuren kwamen alle fijne dingen die Wolf en zij samen hadden gedaan voorbij. Vos kreeg zin om te zwemmen en door het zand te rennen. Het blijft niet voor altijd donker, begreep ze. Ze liet de sterrendeken los. De maan scheen vredig op het water en de sterren dansten helder langs de hemel. Vos dacht aan Wolf en aan hun laatste avond samen. Nu begreep ze wat hij had bedoeld. Ze glimlachte. Wolf was weg
Maar de mooie dingen die ze samen hadden beleefd, bleven voor altijd bij haar. Tot morgen voor een nieuw verhaal.